Soms word ik gillend gek van het verkeer hier in de binnenstad. Al die voetgangers en fietsers die niet uitkijken als ze oversteken. Dan denk ik wel eens bij mezelf, je zou een klein cameraatje voor op je fiets moeten binden en dan door de stad moeten gaan rijden om op te nemen wat er allemaal misgaat of bijna misgaat. Ik heb het nooit gedaan, maar het leuke is, er zijn een paar mensen in Groningen die hebben daar een hobby van gemaakt. En dat zijn de mannen van de Dutch Bicycle Cam Team, bestaande uit Mark en Gerard. Sinds ze op geen stijl hebben gestaan, liever geen achternaam in beeld. Bijna dagelijks rijden ze op een tandem door de Groningen binnenstad. Gerard zit achterop en geeft aanwijzingen en commentaar. En Mark stuurt en legt met een camera op zijn hoofd vast wat er gebeurt. De filmpjes zetten ze op hun eigen YouTube-kanaal. En dat heeft inmiddels een bonte collectie van ongelukken en bijna ongelukken opgeleverd. Gaat ie? Nee. Maar waarom doe je het? Om het andere mensen te laten zien hoe het is om in Nederland te fietsen. En ja, vooral in Groningen. Auto's, bussen en taxis lijken vaak gevaarlijk bezig te zijn. Maar volgens Mark zijn het niet de grootste brokkenpiloten. Dat wel, vrouwen. Vrouwen? Ja. Ja, hè? Ik weet niet waarom, maar... Ik denk dat die het grootste getal aanwezig zijn. Maar het grootste gedeelte is ook vrouwen op de fiets, volgens mij. En wat doen ze verkeerd? Nou, ze letten niet op. Kerels nemen wel risico, maar letten dan ook op. En omdat ze opletten, en weten ze wel wat ze gaan doen. En zoals je ziet, iedereen is aan de telefoon, hè? En het zijn vooral vrouwen die aan de telefoon zitten. Ja. Altijd aan bellen. Of niet? Altijd aan bellen, hè? Wat is de boodschap die jij hebt voor de fietsers in Groningen? Nou, als ze met z'n tweeën rijden, dan wat vaker achter je kijken. Want er zijn mensen die in willen halen, omdat die ander dan moet schreeuwen om langs te kunnen. Ja. En de dames? Leg je telefoon neer en let op. Ja. Telefoon weg. Ja. Heeft veel plezier, hè? Jo.